Beste luisteraars, welkom bij de uitzending van Damsko Somitang. Of als u luistert via www.radiotamara.won, dan luistert u naar Radio Tamara. Wij zijn natuurlijk weer bij u vanmorgen, woensdag 3 augustus, om weer het programma Wist u dat te verzorgen. En zoals gebruikelijk gaan we eerst naar Paramaribo, naar niemand minder dan de heer Edward Belfort. Meneer Belfort, een goede morgen. Ja, goedemorgen, mijn bedzogde morgen, luisteraar van Radio Damsko Somitang. Ja, meneer Belfort, de problemen met de verpleegster, de verpleegkundige, dat houdt maar niet op, hè? Nee, afgelopen week werd ik dus door een verpleegkundige, eigenlijk door twee mensen gebeld. Iemand zit in de verpleging zelf die besloten heeft om naar het buitenland te vertrekken. Dus ze is al gediplomeerd, ze werkt in het academisch ziekenhuis. En ze gaat daar, ik heb begrepen, er is een puntenlijst, of urenlijst of wat heet, dan is die persoon zoiets gaan opvragen. Ik heb me laten vertellen dat ding is al die uren vanaf in diensttreding tot geslaagd, al die uren afdeling die heb gewerkt, die handgreep die heb gemaakt, welke ziektebeelden enzovoort, de vorderingen die zo een persoon heeft gemaakt, wordt daarop bijgehouden. En die persoon schrok zich een aap om te horen dat ze €250 daarvoor moet betalen. En ze zegt mij, ze doen dat omdat ze willen voorkomen dat die verpleegkundige van het academisch ziekenhuis massaal wegtrekken naar het buitenland. Dus die €250 is dan een bedrag die ze niet direct kunnen ophoesten. Dat is verschrikkelijk, want als iemand besluit weg te gaan uit de verpleging, liever laat je die persoon gaan. Want dan anders zit je met een gedemotiveerd persoon daar in de dienst met zieke mensen en dat is zeer gevaarlijk. Ja, die persoon is dan gedemotiveerd, wil weg, kan niet weg en het kan alle kanten uitgaan. Ja, maar waarom kan die persoon dan niet weg? Nou, je hebt die urenstaat nodig, toch? Om, dus dat zijn al je handelingen die je hebt gepleegd gedurende je opleiding. En dat heeft men nodig in het buitenland om zo'n persoon, goed te waarderen, financieel. En dat wordt hier geëist van de mensen, dat ze moeten betalen daarvoor, €250. En dat is ongeveer zo'n 5000 zoveel SRD hier. Ik zeg, dat kan niet, want het is eigenlijk afpersing van de mensen, toch? Dat zo'n uren staat, goed bij die persoon, is net een slagings, een cijferlijst, hè? Je bent geslaagd, maar je cijferlijst daarvoor moet je betalen. Plotseling, ik hoor alleen in het academisch ziekenhuis, is dat zo'n andere ziekenhuis, moet men SRD betalen. Ik hoor een bedrag van 1000 SRD, maar dat zelf is veel gevraagd. Maar is dat een regeling die door de ziekenhuizen zelf getroffen is, of is het door de overheid gedaan? Ik denk dat de ziekenhuizen zelf, want het zijn verschillende ziekenhuizen, verschillende bedragen. Maar van het academisch ziekenhuis was een ander bedrag, lager, en later hoor ik, het is afgetrokken naar €250 per persoon. En die mensen kunnen het niet betalen. Ja. Die organisatie van die verpleegkundige moet volgens mij naar de rechter stappen om te kijken of het wel gerechtig is. Dat heb ik ook aan die persoon gezegd van, kijk, jullie hebben daar een vakbond daar. Laat de vakbond dan dit aanvechten, want dit is iets dat in strijd is met alle regelgeving, toch? En het was een laag bedrag. De mensen zien dat er is een grote groep verpleegkundigen die gaat vertrekken. Toen heeft men dan dat bedrag verhoogd om die verpleegkundigen hier achter te houden. Ik zeg je, het ziekenhuis staat op instort, althans de zorg, hè, want de mensen zullen op blok vertrekken.
Dat is men aan het voorbereiden hier. Want ja, de salarissen zijn heel laag. En men komt niet meer uit. Men heeft geklaagd. Men heeft acties gevoerd. Het ministerie of de regering wil niet aan de eisen voldoen. Dan heeft men besloten om elders in heil te gaan zoeken. Want hier is het lijden en last voor de mensen. Ja. En dat is inderdaad een hele vervelende kwestie. En ik hoop inderdaad dat de mensen dit gaan aanvechten, want ja, dat kan eigenlijk niet. Ja, kijk, een verpleegkundige heb ik begrepen, verdient in het buitenland meer dan 2000 euro, afhankelijk van het land waar men gaat. En dan kan men sparen, er wordt voor huisvesting gezorgd. Maar hier, dus 2000 euro, als men daar kan sparen, 500 euro. Zeg maar, in 10 maanden tijd is 10 maal 500 euro, is 5000 euro, maal, zeg maar, minimaal 20. Begrijpt u? Dan kan die persoon daar een perceel kopen, of als hij al een perceel heeft, een huisje erop neerzetten. Maar hier kan het niet. Al verdien je hier 20.000 SRD, wat niet het geval is in de verpleging. De verpleegkundigen verdienen, ik heb begrepen, tussen de 5.000 en 7.000 SRD. Als ze een wachtdienst doen, is het misschien 12.000 bruto. Ja, dan netto houdt men zo'n 7.500 over. Wat kun je daarmee doen? Dan hebben ze studerende kinderen. Ze hebben auto af te lossen. Anderen moeten nog vaste lasten aflossen, betalen. En dan is dat geld niet toereikend. Ja. Daarom gaat men dat niet dat men zo per se weg wil gaan, maar deze regering heeft het in de hand gewerkt dat men massaal vertrekt. Er zijn geen medische verbruiksartikelen, medicijnen schaarste, de zorg is niet betaald, het is niet lonend, dan gaat men weg. Een heleboel zijn al vertrokken van het academisch ziekenhuis. Ik heb begrepen, meer dan 300 verpleegkundigen. En nou ja. Doet men dat ook met de doktoren? Die vertrekken ook. Jonge artsen, afgestudeerden die dus werkzaam waren, die gaan weg. En zij die nog hier zijn, die zijn met hun koffer en al gepakt om te vertrekken. Ja, maar moeten zij ook betalen om zeg maar een overzicht van hun werkzaamheden te krijgen? Eerlijk gezegd van die doktoren, die artsen, specialisten, heb ik niets gehad, maar ik weet wel dat ze steen en been klagen, want de zorg is niet betaald. Ze klagen, ze willen betere waarderen, maar we zien dat de regering juist in de zorg niet investeert als zodanig, maar de salarissen van de rechterlijke macht fors heeft aangepast, waardoor de rechterlijke macht niet klaagt, maar de artsen, dus de ziekenzorg, die laat men zo achter. Ja. En ook de rest van de ambtenaren. Maar wat is de verwachting nu hiermee? Gaan die verpleegkundigen iets nou doen met dit gegeven? Nou, zij die kunnen betalen, maar zij die niet kunnen betalen, die zitten nog hier om te kijken hoe ze aan hun uren staat, of ik weet niet precies wat het heet, het heeft een bepaalde naam. Maar het gaat dus om die punten die men moet hebben. Aantal uren, aantal handgrepen die men heeft gedaan daar, verricht in het ziekenhuis, dat alles is daarin verwerkt. Ja. Oké, dat is voor wat betreft de verpleegkundigen en de problemen die ze dus hebben om in elk geval hun legitimiteit, om het maar zo te zeggen, te bewijzen. We gaan maar eens kijken hoe het staat met die twee politie-inspecteurs die volgens mij ontheven zijn uit hun functie. Ze zijn buiten functie gezet, ja. Buiten? Ze zijn nog ambtenaren, ze zijn nog geen functie, maar buiten functie gezet. Ja. Maar wat is de reden daarvan? Nou, ik heb die buitenfunctiestellen niet onder ogen gezien, maar ik heb begrepen. Men zoekt drogredenen om ze dus aan hak te zetten, want ze hebben het volk opgeroepen om te gaan protesteren. En naar aanleiding daarvan, alles draait rondom die protesten.
waaraan men heeft deelgenomen en zelf opgeroepen om te komen protesteren tegen de, het beleid van de regering. Ja, dus die twee mensen, meneer Hellings en meneer... Sergio Gentel en Raoul Hellings. Ja, die zijn dus uit buiten functie gesteld. Ik heb begrepen dat ze eerst de opdracht hadden gekregen om hun wagen in te leveren. Ja. Dat was ook gebeurd? Ik weet niet precies. Ik denk dat het niet is gebeurd. De redenen daartoe weet ik niet precies waarom, want ik heb niet met ze gesproken, maar er waren afspraken gemaakt, heb ik begrepen, om dat ten goede. En die afspraken zijn niet verlopen zoals afgesproken, waar hun voertuigen nog bij hen waren, denk ik hoor. Ja, maar mochten deze mensen als politiemannen, ja, en ook ze zijn inspecteurs van politie, mochten ze wel deelnemen aan die protesten en mensen oproepen om te protesteren? Kijk, we leven in een republiek, hè, en we hebben dus de Democratische Republiek Suriname. Er zijn drie regeringsvormen. De republiek, de monarchie en de despotie. De republiek, daar heb je verschillende varianten daarvan. Je hebt dus de socialistische republiek, je hebt de volksrepubliek, maar beide zijn eigenlijk één en hetzelfde. Dat heb je meer in communistische landen zoals China, Rusland er was. We hebben ook hier gehad de Socialistische Republiek Venezuela. Despotie, dat komt nu bijna weinig voor. Maar monarchie hebben we gehad, Nederland, we hebben België, Frankrijk en zoveel andere Europese landen. Ja, daar is het zo dat bij de monarchie één persoon heerst, de keizer, de koning, koningin. Bij de republiek, ja, is het eigenlijk bij de democratische republiek, alles stamt af van het Latijns, ja, demos republica, ja, regeringsvorm, democratie, ja, het volk regeert, heerst, bestuurt, ja. Het verschil tussen de republiek en de monarchie is dat de opvolging bij de monarchie, dat is vooraf geregeld met de erfopvolging. Bij de republiek, ja, is de opvolging geschied door een of andere manier. En bij de democratische republiek geschiet dat meestal door het volk die dus naar de stembus gaat. Bij de despotie, de opvolging bij de despotie, dat de despoot wijst gewoon iemand aan. En het verschil tussen de despotie en de monarchie is dat de monarchie vaste lijnen heeft, vaste regels heeft waar langs er bestuurd wordt. Maar bij de despotie niet. Bij de monarchie, dat zijn wetten en regels die waar langs het land bestuurd wordt. En nog wat ten aanzien van de despotie en de monarchie en de republiek. Bij de republiek is het grondbeginsel de deugd. Deugd moet je zien als eigenlijk liefde voor het land, liefde voor de wetten, voor de regels. Bij de monarchie is het grondbeginsel daar de eer. Ja, de koningin statig. Ja, de koning staat eer om tot de adel te behoren. Bij de despotie, het grondbeginsel bij de despotie is eigenlijk angst, vrees en boezemen. Ja, als je dat niet doet, nou, er zijn geen regels, de despoot, dus de bestuurder, die handelt. Die kan iemand laten afmaken of laten opsluiten, want er zijn geen vaste regeringsvorm. Dus daar zit het verschil. En Suriname is een democratische republiek. Ja? Amerika is een democratische republiek. En zo zijn er veel democratische republieken in de wereld. Waar het omgaat bij de Democratische Republiek is dat het volk naar de stembus gaat en de regeerder kiest. Ja, bij de monarchie geschiet dat door erfopvolging. Ja. En nu wil men eigenlijk hier in de Democratische Republiek Suriname despotische principes hier handhaven in een democratie. Ja. Dat is nu het geval waardoor dus
angstvrees wordt ingeboezemd bij het volk. Men weet het niet, want men is niet gaan lezen, gaan studeren. Maar dus als je die regeringsvormen naast elkaar ziet, dan ziet u van, het heeft despotische trekken in de democratie. Ja, maar teruggaan naar die twee politiemannen. Zoiets is volgens mij nog nooit eerder gebeurd in Suriname. Dat er politieagenten waren die het hebben opgeroepen. Precies, het is een novum, maar in de wereld is dat niet nieuw. In Nederland hebben we ook stakingen van politiepersoneel gehad, toch? Dat ze ook daar in opstand zijn gekomen en andere landen idem. Dus het is geen vreemd verschijnsel in de democratie en in de monarchie. Maar hier in Suriname is het eigenlijk nieuw dat de politie, althans twee politieambtenaren, hebben gezegd nee, ik ga gebruik maken van mijn democratisch recht om het volk dat in armoede is gedompeld en niet meer uitkomt, de regering die niet kan besturen omdat wij het goed hebben, we gaan gebruik maken van het democratisch recht verankerd in de grondwet. Ja, vrijheid van betoging, vreedzame betoging, om de mensen op te roepen om op straat te komen. En dat is eigenlijk geen veldje aan de lucht. Vandaar dat de regering met die mannen willen praten ook, toch? Maar wat we nu zien is dat de regering eigenlijk een systeem heeft toegepast waarbij je kunt zeggen, de regering is eigenlijk in een hoekje gedrukt of voelde zich in een hoekje gedrukt en heeft teruggeslagen om, we zouden kunnen zeggen, rancuneus te handelen aan die mannen toe. Ja, ja. Die mensen zijn dus uit hun functie gezet. Ik heb begrepen dat er delen van de bevolking, mensen, steun hebben verleend vandaag om zeg maar te gaan demonstreren daartegen. Dat ze zijn het er niet mee eens. Ja, ja, er waren een aantal mensen, ik dacht 200 tot 350 mannen op de been, vrouwen en mannen, om voor het parlement daar te gaan demonstreren. Dus dat is de democratie en ze zeggen ze zijn niet eens te vragen dat die maatregelen teruggedraaid worden. Natuurlijk gaat meneer Santo Kiem kennende doen alsof er niets aan de hand is, want eerder hebben we gehad. Dus dit ding is een accumulatie van zaken. We hebben eerder gehad, burgers werden opgebracht. Er was een lijst met namen, ik geloof 10 namen of ik weet niet hoeveel, die men zou oppakken. Men begon al met Cibrano Piqué en dat soort van mannen, zelf als journalist, is in de bak beland. En na korte tijd weer in vrees gesteld. En zo probeert men steeds weer om vrees in te boezemen bij het volk. Om niet op straat te komen, om niet te protesteren. Terwijl men eigenlijk niet bestuurt, volgens de afspraken gemaakt bij het volk. Ja, maar goed, de situatie is, wat dat betreft, is de situatie natuurlijk zo dat er steeds minder mensen de laatste dagen de straat op gaan. Is dat een teken aan de wand? Dat mensen niet meer durven? Dus ik heb met vele acties meegedaan. Deze van de Organic Movement is begonnen door te roepen naar mensen, maar ook door bepaalde groepen uit te sluiten, vooral de vakbeweging en politieke partijen, politici. Dan gaat u niet iedereen daar krijgen, toch? Want op een maandagochtend waarbij iedereen aan het werk moet zijn, als die persoon de werkplek verlaat, kan het zo zijn dat die persoon verwerkt krijgt of ontslagen wordt. Terwijl als de vakbond meedoet, dan heet het een vakbondsactie waardoor de werkgever de persoon niets kan doen. Maar ik denk dat die fout is gemaakt door die groep om de vakbonden en politieke partijen, politici ook uit te sluiten. Waardoor je dus weinig mensen op de been had na 2-3 dagen protesteren, was die groep minder geworden. Want bepaalde mensen hebben de kans genomen, maar men levert heel veel positieve reacties op social media. Maar om lijfelijk aanwezig te zijn, dat durft men niet echt, omdat men heeft vrees voor rancuneuze maatregelen. Maar dat betekent dat de regering natuurlijk, ik kan me zo voorstellen, de regering Santokki, die denkt natuurlijk van, zie je wel, wij zijn gekozen, wij zijn de baas en we zullen ze nu wel leren. Nou, dan denk ik dat ze aan een verkeerd bezig zijn.
Je bent gekozen door wie? Ja? Wie ga je een lesje leren? Hetzelfde volk gaat straks weer naar de stembus. En zo was het ook tijdens de vorige regering Boutersen. Dat vakbondsleider en een protesterende man, meneer Curtis Hofwijk, bruut werd gearresteerd door de politie. Ze werden gearresteerd. En toen was er een lange tijd geen protesten. Het plein was afgezet. Meneer Boutersen die had 26 zetels, hè. En dat gebeurde, ik geloof in 2017 of 2016, de arrestaties. En daarna is er na die arrestaties lange tijd geen protesten meer geweest. Men was bang. Maar men is toen naar de stembus gegaan en van 26 zetels van de NDP die dacht van ik ga naar 30 en meer zetels, is het minder geworden. Het was 26 min 10 voor de NDP. Dus deze regering, met alles erop en eraan, zie ik dat ze behoorlijk zullen terugvallen. De VHP beneden 10, de ABOP zie ik terugvallen beneden 5, NPS en Percel Hoer. Ik hou mijn hart vast voor hen dat ze straks met nieuwe zetels zullen eindigen. Nul. Het volk gaat dan niet naar de protesten gaan. Maar wie heeft dat zoiets van, oké, ik wacht op de dag van de verkiezingen en dan stem ik je weg. Want ja, alle macht is bij het volk als het volk niet kan protesteren. Als jij denkt van, oké, jij bent de baas, je bent voor 5 jaar gekozen, na 5 jaar wat dan? Dan bent u weggestemd. Dus direct gaat het uit. Ja. Zeker. Maar goed, de situatie is van dien uit en zouden mensen zeg maar de functies moeten neerleggen. Is dat eigenlijk gebeurd? Oh, niet. We hebben niets gezien, we hebben gehoord met het voornemens. Maar deze regering kennende zal daarmee blijven ook het Sabaku-project persielen. Zouden terug in de boezem van de staat gevorderd worden. Al die dingen zijn alleen maar gesproken. Ik hoor eens voor 6 maanden aangehouden. Maar wat na 6 maanden, wat gaat gebeuren dan? Dus ik zie dat men gewoon een loopje neemt met het volk. En men denkt, oké, wij beslissen. Niemand gaat voor ons komen besluiten. Wij moeten regeren, worden van de vicepresident. Althans worden van gelijke strekking. En dan is het gedaan met deze mensen toch. Het volk moet dan de stembus toch. Dat is geen wapen voor de mensen gaan houden. Dan ben je afhankelijk van de mensen. Nu kan je alles doen. Je kan geld geven, je kan pakketten geven, je kan alles doen. Het volk zit rustig en speelt een spelletje met je mee. En het moment dat het daar is om te stemmen, dan wordt hij weggestemd. Want het volk gaat alleen in het stemhokje, toch? Ja. En dan zit men thuis zo'n tijd en dan worden de stemmen geteld. En dan merkt hij van, hé, je hebt niets gehaald of behoorlijk minder. En dan zit hij daar, je wonen te likken. Ik blijf erbij nog. Er is zoveel gezegd over de vrouw van de president en de broer van meneer Brunswijk, Leo Brunswijk, dat die hun functies zouden neerleggen. Is dat ook gebeurd? Want ik merk er niet zoveel van. Dat zeg ik je toch. Niets hebben wij ervan gemerkt. En ik denk dat men gewoon tijd rekt. Men vertelt zoete verhaaltjes. En ondertussen verloopt de tijd en dan gaat het in het doofpot straks. En het volk is voor de zoveelste keer in de maling genomen. Ja. En wat nu? Nu dan denk ik dat de regering rustig door kan gaan. Want de president heeft gezegd, geen enkele minister gaat weg. Ik ga niet reshuffelen. Anderen zeggen, niemand gaat op de les komen voor die zo wij moeten besturen. Met andere woorden, de regering blijft haar sterk vasthouden aan desastreus beleid. Ja, men gaat zelfs zo ver, we hebben het al besproken, om mensen die protesteren, om die gewoon aan een kant te zetten. Ja. Kortom, alles is, gaat gewoon zijn gangetje weer in Suriname en helemaal. De leiding die gaat gewoon door zoals ze dus bezig waren. Ja. Oké, okay, dus, goed. Die zorg komt dan niet meer. Nee? Nee. Dat kan ik je garanderen. Ja, maar goed, maar ze zitten er nu nog steeds. En je weet niet wat voor ellende er nog de komende 2-3 jaar zullen plaatsvinden.
ik weet dat de ellende groter zal worden, maar terugkeer van deze regeerders zie ik niet meer zitten, omdat ik overal al gehoord heb wat er gaande is, hoe het volk teleurgesteld is in het beleid. Men wacht rustig dan af. 3 jaar is snel om, het waren 5, hè? Ja. Zo snel zijn 2 jaar omgegaan. En het is eigenlijk meteen 3 jaar, hè? Het is 2,5 jaar, want in het derde jaar, mei, 5e maand van 2025, zullen er verkiezingen komen. Of als ABAP eerder de stekker eruit trekt, dan is het eerder gebeurd. Ja. Maar het moet het ook niet tussen de ABAP en de VAP. Nee, dat is duidelijk. Ten slotte, meneer Belvoir. We zijn bijna aan het eind gekomen van dit gesprek. Ja, wat ik kan zeggen is dat het volk ook niet kiest voor de NDP. Ook de NDP niet wil hebben. Het volk is gewoon op zoek naar iets nieuws. Dat hebben we bij de protesten ook gehoord. De reacties op FB heb ik ook gelezen. Men is gewoon op zoek naar iets nieuws. En ik kan het volk geruststellen dat iets nieuws zal komen. Men is doende, het heeft nog geen naam. Maar mensen zijn bezig om na zoveel jaren, bijna 47 jaren, Suriname een nieuwe wind te laten waaien, waarbij Surinamers in en buiten Suriname, jong en oud, al bent u van de VAP of NPS of ABOP of de NDP, u hebt een schone lei, u kunt een bijdrage komen leveren. Daarmee is men bezig een nieuwe organisatie de wereld in helpen, waardoor ook mensen buiten Suriname een bijdrage kunnen leveren om Suriname uiteindelijk op spoor te zetten. Het is nog even afwachten voordat ik nu leven krijg, maar men is ernstig bezig ermee. Ik heb begrepen van de mensen dat men bezig waren de statuten en huishoudelijk reglement in orde te maken. Dat nieuw gaat zijn in Suriname, dat er expliciet zal worden opgenomen daar, dat mensen met een vonnis, een strafvonnis, niet in aanmerking zullen komen voor positie. Ook niet voor kandidatenlijst, voor DNA of andere organen. Dat men ook zal solliciteren naar bepaalde beroepen, functies. Ja, en dan gaat men balloteren. Al dat soort van dingen zullen erin zijn verwerkt. Dat de kandidaten ook gescreend zullen worden. Psychologische tests zullen afnemen van ze. Dus, en nog veel meer zaken dat tot nu toe niet is gebeurd in Suriname. Ja, dat soort dingen zal men dus erbij zetten. Oké. Meneer Belvoir, ik wil u hartelijk dank zeggen. Ja. En ik zou willen zeggen een fijne dag verder toegewenst. En we blijven natuurlijk de vinger aan de pols houden van wat er in Suriname gebeurt. Ja, ik dank u ook de gelegenheid voor en de luisteraars ook. En ik zou zeggen, tot best. Ja, nogmaals bedankt. En tot de volgende keer. Ja, bedankt. Ja. Dat was een gesprek, beste luisteraars, met de heer Edward Belvoir. We gaan luisteren zo meteen naar een andere gegadigde. En dat hoort u zo meteen van mij.